goed lezen kennen is heel wichtig. In deze riege filmpjes wordt de theorie oer leesvaardigers behandeld. In het eerste filmpje hast leert oer leesstrategieën. In het tweede oer schreeuwdoelen en tekstsoorten. In dit derde filmpje besjoggen wij de opbouw en de structuur van een tekst. Filmpje 3. Opbouw en structuur. Een zakelijke tekst had meestentijds een vaste indeling. Er is een inleiding, een middenstuk en een slot. De inleiding en het slot bestaan uit 1, somtijds 2 alinea's. Het middenstuk uit meerdere. Een inleiding wekt de belangstelling van de lezer terug in te gaan op een actuele gebeurtenis, het vertellen van een anekdote of klam te lezen op het belang van de tekst voor de lezer. De inleiding kan ook gebruikt worden voor het introduceren van het onderwerp, een vraagstelling of een standpunt. De haatgedachte wordt uitwerken in het middenstuk dat ook wel kern nemen wordt. Een alinea of groepje alinea's behandelt een deelonderwerp. De eerste zin jouwen dat vaak aan en verbindingswoorden zorgen voor het verband tussen de alinea's. In het slot zit een geervetting of conclusie. De schreeuwer kan ook een oproep of afwaging of aanbeveling doen. De patten van een tekst worden skierden door een wietregel. Het herkennen van tekststructuur maakt het dat je de tekst beter begrijpt. Hier volg je enkele voorbeelden. De argumentatiestructuur had een standpunt in de inleiding, argumenten en verleiden het zinargumenten in het middenstuk en nog eens het standpunt in het slot. De probleemoplossingsstructuur jouwt een probleem in de inleiding. Het middenstuk jouwt oorzaken, gevolgen en mogelijke oplossingen. En in het slot jouwt de schreeuwer de beste oplossing. De verklaringsstructuur beschrijft een verschijnsel in de inleiding. Daarna in het middenstuk de redenen, oorzaken en gevolgen en ter besluit een geervetting en of de beste verklaring. De inleiding kan ook een onderwerp introduceren dat in het middenstuk besjongen wordt. De situatie jetijds wordt vergelijken met no. In het slot wordt de link naar de toekomstlijn. Dat is de verliene no-toekomststructuur. De vraag-antwoordstructuur behandelt een vraag, dan de antwoorden en ter besluit een geervetting of conclusie. Door het toepassen van een goede leesstrategie, het bepalen van het doel en het herkennen van de structuur, zocht je redelijk gauw wat je van een tekst verwacht kiest. In de volgende filmpjes doeken wij nog wat dieper de tekst in.